Aan de drukke spoorlijn Amsterdam-Amersfoort ligt het station Baarn. In 1874 werd dit station officieel geopend en sindsdien hebben honderdduizenden mensen, misschien gedachteloos uit het coupé-raampje gekeken, zich er nauwelijks van bewust dat ze Baarn voorbij raasden. Maar veel mensen zijn ook op dit station uitgestapt, op weg naar huis, op weg naar hun werk, als toerist of om vrienden en kennissen te bezoeken. En onder hen bevonden zich tal van bekende Nederlanders. Aan de gevel van het station hangt een plaquette met daarop de namen van een paar van die beroemdheden. En in de serie Schrijvers in Baarn nemen we een paar van die beroemdheden onder de loep die hun sporen in de literatuur hebben verdiend.